Zo, daar zijn we weer. Ja. Ik hoop dat je lekker allemaal gaat op een lamp hebt geschud. Hè? Niet te veel, dat je dadelijk direct weer moet plassen, dat is niet het plan. Maar wat we eigenlijk willen gaan doen. Ik heb dat nu weer gedaan. Is dat nu weer Wat is gedaan? het? En we moeten iets zaken doen. Oh, ja. Doe eens rustig, Wat we is dat zijn voor hier nog een even bezig. teletubby? Koen, Hey, ik zullen we vind nu het gaan? niks, ik ben wel hè. Zo. Sexshot. En nu eens wachten. Wacht op de Sjaak de Slachter. Kunnen we daar met een flinke partij wiet slieten. Ja, hé, maar wat denk je? Zullen al die verhalen over de Sjaak de Slachter echt waar zijn? Ik weet het niet, schat, maar je hebt me laten vertellen dat iemand niet liever dan Sjaak ook echt de Sjaak is. Luister, ik meen, zou dat echt zo'n slechterik zijn? Als er zo goed wordt, nemen ze me geen slachter. Dat is waar, hé. Maar doe maar ruig, ja, maar dadelijk, dan hebben we weer wel een probleem, hè. Och, Ann, Ja. maak dich niet zo druk. Dat is overdreven in Turp. Wauw, rustig man. Denk je? Zeker. Oh, wat komt toch? Ik vind het toch wel lekker. Rustig. Ah, Sjaak, wie is het deze Nou, vandaag? ik allemaal je de tijd voor, joh. Ik het veel te druk voor. Wie zit er met mijn spul? Geef me maar nog een flinke partij afgeknipt. Lik doe ze eruit. Kan ze strak komen ophalen. Nou, dat is goed, jong. Dat is goed, jong. Dan kom ik vanmiddag wel even terug. Ik moet even het moeten wegruimen. Ja. Ja, Ja, wat doen we eigenlijk met de prijs? Ja. de prijs. Ja. Ik betaal de standaardprijs plus 10%. Maar dan moet het wel echt zo goed zijn als gezegd dat het is. Oh, hey. Ja? Goed. Goed, Sjaak, doe maar rustig, hè, dadelijk. Oh, is goed. Zeg, hé, maar Sjaak, dat is wel nog een zaken doen. Ja, dat hè. is zaken doen, ja, inderdaad. Ja. We horen het ook zakelijk, hè? Ja. Kom maar strak maar, doe maar rustig. joh. Prima. Dus een appeltje te schillen, zeg. Dag, Sjaak. Ja. Wat een freak, de kerel. Oh, Sjaak de Slachter is echt een slachter op snap wat er zag over de lieve vanmorgen. Allee. Zullen we wel niet geleverd hebben? Nu gaat er die cupje kleiner maken met die hokmaatsen van hem. Rustig aan, dat komt goed. Misschien wordt er zo wel eens in werkers. Oei, man. Ik heb gehoord dat er alles een idee geeft. Rustig, oei hem uit. Zolang veel leveren shot, is er niks aan de hand. Nee, dat is waar. Dat mensen dan komen, dan gaan we nu gewoon even. Want anders is het dadelijk eerder bij ons dat weer toezien. Ja, veroven het maar onder de bank uit te halen. Ja. Geen bed ophalen. Ja, Dat is kom. alles. Dan gaan we gewoon. Kom. Oh, kijk wat visueel alles geworden is. Dat is chic. Oh, hier zullen ze toch blij met zijn. Zeker weten dat ze hier niet met zijn. Meidje, hartstikke bedankt. Ik hoop dat uw zoon en schoondochter net zo enthousiast zullen zijn. Kent je me misschien eens gaat over hen vertellen? Och, zeker kindje. Onze jong, onze zoon, is in met kans veel hobby's. Maar het allerlevenste deed er turnieren. Dat is wel lekker zo met de hang in de brats gaat dabben. Dat hield daarvan, hè. God, dan delen uw zoon en ik de passie. Alleen uw zoon heeft geen tuin. Nee, dat klopt, kind. Maar de deut er boven op een zolder. Ja, daar heeft van die aparte plantjes staan. Die groeien alleen maar binnen. Wow, wat voor kleintjes zien dat dan? Wie dik moet ik dat nog zeggen? Wie presenteert hij dat programma? Precies, ik. En weet je ook wat voor een soort plantjes dat zijn? Dat zou ik niet kunnen zeggen. Maar ik weet wel, hè. Daarboven de ruiken die het verkeerd. En op de een of andere manier werd ik er heel rustig van, hè. En ik kreeg ganse gewoon een toebak voor de piep. Zeg, zullen we dan eens boven mogen kijken? Wat heb ik dit nou gezegd? Ik ben niet gezegd van het programma, dus mond toe. Zou we misschien eens naar boven mogen gaan kijken? Met dich wil ik zeker naar boven. Maar er zit een ganz groot slot boven op die deur. En dus het heeft weinig nut dat we nu naar boven gaan. Nou, waarom zit er een slot op de deur? Freek, wat heb ik dit nou gezegd? Houd toch alsjeblieft in de mond. Ik
heeft hij straks maar aan zijn productie moet gaan bellen. Sorry meneer en mevrouw, verdammt hoor. Ik denk dat de zoon vast en zeker een goede reden heeft om die deur op slot te doen. Ja, dat zal wel, joh. Kent u misschien ook eens vertellen over uw schoondochter? Oh, schoondochter. Och, ze is schoonheidsspecialiste in de dop. En ze heeft geweldige schoon ogen. Heb je al werk gevonden in haar branche? Nee, nog niet. En onze zoon trouwens ook nog niet. Ja, dit is al weer lastig om een baan te vinden, hè. Ja, Zeker als ze zo weinig werkervaring heeft. Ja, ik snap het gans. Ja, en daarom houden we weer gedacht om het een plezier te doen en de willen we het huis en de ganse maak overlaten om gewoon. En het mee. Ze hebben allebei een WW'tje en de komt ze niet weet met hen. En wat er ook bij komt, ze hebben een verschrikkelijke hoogstroomrekening. Je snapt niet wie ze daar aankomen. Wie zou dat komen? Zeg, dus als ik het goed begreep, zijn het nette, ambitieus jong lui met een normale hobby die alleen nog niet de baan van hun dromen hebben gevonden. Ja, meidje, ambitieus zou ik ze niet willen hebben, maar ze doen goed hun best. Hè. Oh, ik werd er komen. Kom, we stekken eens gewoon in de keuken. Gelukkig. Op die toes hebben we nog niet om een bied onder de bank te snieren. Ja, dus alsjeblieft. Hè? What the fuck? Verrassing! Johnny Shot, we hebben zijn meubels inderdaad. Zijn we wel het goede huis? En kijk eens, wat vind je ervan, hè? Mam, pap, wat is met mijn bank gebeurd? Zus, noem alleen dat je een andere bank hebt. Alles is nu kiek en zwaar, hè? Oh, nu snap ik je er een week hoor. Ja, oh wat leuk. Hallo, ja, toen weet je dat weer een probleem hebben. Ja? Sjaak. Oh joh. Oh, en hoe dan? Zeg, vind je het niet zwaar? Jawel. Zo zit je maar weer, hebben we alweer een familie heel erg blij gemaakt. Zeg, mevrouw, wat heb je met mijn bank? Of ja, met alles gedaan? Die hebben we naar de stofplaats gebracht, om ze direct vernietigd zijn geworden. Ah, Wat fijn dat het al opgeruimd is. ja. Vind je toch niet erg dat we dat oude kroon weggedaan hebben? Ik wou wel erg graag aan mijn bank. Zeg, wie kent ze nog graag zien en zo'n not vies lelijk ding? Het soort van toegestikte neut. En het wordt alleen maar erger. Man, ik ben ook maar een mens. En er portionen verdienen is gewoon lastig. Voor wat men ook gezellig. We hadden afgesproken met een vriend van ons. Oeh, en is het toevallig vrijgezel? Ik zoek zo overal een date doen. Zeg, maar, dat kunt u wel eens goed doen. Dat kent er eigenlijk zo'n meubelen zien, dat zie je. Ja. Oh, waarom niet op, hè? Jawel. Zeg, mag ik kom je aanhalen? Wie zit er te vinden? Ja, oh, sorry. Johnny, Shot, alleen de Sjaak is hier. Dat is de Sjaak. Absoluut door mijn bus. Wat is dat goed voor, joh? Ja, sorry Sjaak. Maar we hebben nu meubels gekregen. En de bank waar de wiet in zat, is dus ook weg. Met wiet en al. Wiet weg. Ik vond wel dat je zo'n meubel zei, ja. Ja, inderdaad, prachtig. Maar wacht eens, wiet, wat moet ik nu met wiet? Ja, Sjaak, dat hebben we toch afgesproken? Ja hoor. Ja. Wiet? Ja. Nee, ik moet gehakskrieën hebben. Waar iedereen het over heeft. Wij moesten toen uit de weg ruimen. Ach, dit bij, wat? Ik geef vanmiddag een afspraak met een varkensleverancier. Nou ja, daar heb ik dus zo'n varken beloofd. Hoe komt het er met aan?
Met zijn jeans maar werkt. Ja, daar kan je niks met natuurlijk, hè. Oh, die gamma is toch wel het werken voor dit. Ja, dat is erg aardig vind ik mevrouw, maar ik weet niet of er nog woorden aan zitten. Maar goed, dat viel er niet met dat verkje. Dat wordt wel klein, maar dat rende wel overal weg en dan is gepauw. Eigen maar, kom af. Ha! Er leeft niks meer. Nee. Maar als ik dicht de schoot begreep, best zo'n doodgewone slachter, dan ga ik schreeuwen moet hebben. Ja, dat zeg ik toch. Dan moest hij alles geloven wat ze in het dorp zeggen, joh. Ja, maar Sjaak, Ja? dan hebben we weer wel een probleem. Want we hebben niks van die kruien wat ik moest hebben. Weer? Geer heb een probleem, joh. En wie gaat je dan oplossen? Ja. Misschien kan ik je helpen. Ik heb een hele grote kruidentuin. Dat zal vast en zeker wel tussen staan wat hier kunt gebruiken. Nou, dat is heel erg aardig van je juffrouw... Nans, zeg maar Nans. Oh, wat Zeg, fijn. en Sjaak, hier zit een gewone slachter. Ja. En wat is dan uw specialiteit? Woos! Moes? Ja, woos! Eens proeven? Oh, jongen, kom maar op! Ik hoop dat die stek in die woest vast. Zeg maar, schatje, Ja? ik moet nu wel echt naar de wc. Ja, maar dat was toch net geweest? Maar ik woon er niet klaar. Ja, dames en heren, dan wil ik even van dit moment gebruik maken om ons geweldige revue-orkest aan u voor te stellen. Och, daar zitten ze. Je raadt het nooit. Helemaal in het heukske. Ah, daar begint er al. Ook al jarenlang bij ons. We zijn heel blij dat er elke keer van het zitten onze kant komt over Paul Heffels. En dan hebben we hier een nieuwe ster aan ons firmament. Hij zingt, hij speelt de basgitaar. Hier hebben we Roger Grootjans. Ja, ik geloof ook dat ik hem hoor. Ik moet altijd even spieken of er hier wel achter de box zit. Daar is er weer. Het stralende gezicht. Onze Wil Herwijen. En dan hebben we nog zo'n super getalenteerde nieuwe aanwinst. Ook daar zijn we super gelukkig mee. Op de gitaar en ook hij kan zingen. Het is toch ongelooflijk. Daar hebben we Ruud Bos. En we hebben dan als laatste, die kent je natuurlijk ook al jaren. Hij speelt gitaar, hij kan zingen. Dat is Piet Mures. Als revueorkest.